Goedemiddag iedereen! Nou! Welkom terug iedereen bij een nieuwe video van Blu-ray Daddy 82. Ja, vandaag was het een goed dagske. We zijn naar de rommelmarkt geweest in Torhout, wijk Don Bosco. We hadden niet veel tijd, want om 11 uur moest ik mijn petekind Maurice weer afzetten in Brugge. Omdat Leslie, zijn mama, er ging omkomen. En daarom hadden we niet te veel tijd. En we zijn maar vertrokken, denk ik, om 8:30 of zo. Het was een mega grote rommelmarkt in Torhout. Mega warm weer ook. Het was eigenlijk veel te warm. Zelfs al was het nog maar 's morgens vroeg. Ik denk die mensen nu... hoe laat is het nu? Het is 12:47. Die mensen die daar nu buiten zitten, die zijn aan het bakken. Niet normaal, want buiten is het, ik denk, 31 graden momenteel. Ik ga een keer vlug kijken. Boom. Ja, 32 graden is zelfs. Dus ja, dat is gewoon veel te warm voor dat hele tijd in te zitten. Laat staan voor dat hele tijd rond te lopen. Maar, wat er wel de max was. Dus er is iets gebeurd. We zijn aan het kijken. Dus ik had eerst al een paar dingen gekocht. Wacht, hè. Ik had in totaal 3 dingen gekocht op heel de rommelmarkt. Nee, 4 dingen, sorry. 4 dingen gekocht. En dan opeens stak ik in een bak te kijken, vol met dvd's. En één keer roept hij een mens. Ja, al wat je ziet, pak maar mee, het is gratis. En ik kijk zo naar hem en zegt hij, ja, maar geloof me niet misschien. Ik zeg, jawel, jawel. Maar ik zeg, zij het zeker? Hè? Zegt hij, ja, al wat je ziet, het is allemaal gratis. Dus dat was zo een coverbox vol met dvd's. Dus ik ben in het begin kijken. Ik zeg, ja, ik ga het meeste meepakken, sowieso. Dus ik was al van alles uit tijd. Er zijn een paar dingen, omdat ik gewoon niet zo hebberig zijn, weet wel. En ik heb in totaal iets van, denk 32 dvd's heb ik meegepakt. Het zaten er misschien, ja, ik weet het niet, een stuk of 33 in. Nee, dat is niet waar. Ik denk 50 of zo zaten erin. En dan kwam hij zo af, die meneer. Zegt hij, ja, moet je zakje aan? Ik zei, ja, alstublieft. Ik heb ze nog allemaal in een zakje gestoken. En dan, ik zei, ja, zijt zeker, hè? Hij zegt, ja, maar je mag altijd iets geven, hè? En dat is zo een ambetante situatie, want Ton denkt in je eigen van, wat moet ik nu doen? Gewoon, oké, ja, fuck it, ben weer weg. Of... ik ga hem toch iets geven. Maar wat heb ik gedaan? Ik heb een briefje van 5 euro uitgehaald. En ik heb hem 5 euro gegeven. En hij was super content. Dus ik heb 32 of 33, ik weet het niet meer, dvd's mee voor 5 euro. Dus ja, dat was super goedkoop. Dus ik heb zelf nog een paar dingen gekocht. In totaal heb ik... wacht eens. 1, 2... 2, 3, 4, 5, 6, 7 dingen gekocht en al de rest was allemaal gratis. Dus ik zal eerst alles tonen wat ik gekocht heb. Ik ga wel een keer met een bril aan doen, dat ik het een beetje goed zie. Wow. Dus het eerste dat ik gekocht heb was een Blu-ray. Was een euro en een half. Het was 2 euro. Ik heb gevraagd een euro. Zeg ze, weet je wat, een euro en een half. Ik zei, oké, het is goed. Maar zat nog in plastiek. En dat is met Paul Rudd en Jennifer Aniston. Dat is Wanderlust. Ken ik niet, nog nooit van gehoord. Dus, maar het zat nog volledig in plastiek. En Paul Rudd vind ik wel een grappige. Dus het zou misschien wel goed zijn. Laat het een keer weten in de comments. Voilà. Dan de volgende heb ik waarschijnlijk nu allemaal. Is een met Jean-Claude Van Damme. En dat is Universal Soldier. Day of Reckoning. Voilà. Dat was 50 cent. Dan heb ik nog een gekocht van 50 cent. Dat was, die heb ik wel al gezien. Met Elizabeth Shue en Kevin Bacon. Dat is een Paul Verhoeven film. Hollow Man. Voilà. Die was ook 50 cent. Ja. Dan de volgende was ook 50 cent. Is met Kevin Bacon. Nog nooit van gehoord zelfs. En ik zie nogthans Kevin Bacon graag spelen. Dat is Cop Car. Ken ik totaal niet. Ik weet niet of dat een goeie is of niet. Ik weet het echt niet. Voilà. En dan de volgende heb ik gewoon zien liggen. Ergens random. Was ook 50 cent. En ik zei, ja, ik ga het maar meepakken. En dat is het eerste seizoen van Grimm. Het volledige eerste seizoen... voor maar 2, 4,
Ja, oké. 2, 4, 6 dvd's zitten erin. Voor 50 cent. Dus, ah ja, kan niet beter zijn. Hè? Dus, voilà. Zo, zo. 50 cent. Dus ik ken de serie totaal niet. Ik weet zelfs niet over wat het gaat. Maar voor 50 cent kost ik het alles eens niet laten liggen. Dan heb ik iets gekocht waar dat ik nog iemand tegengekomen ben van de filmgroep. Dat was zijn... Wacht, ik zal... zijn naam is Jonathan van Hoorn. We zijn nog samen op de foto geweest. Want jij is de beheerder van de filmgroep... of een van de beheerders van Film en Serie Freaks Benelux. Dus ja, we zijn een keer samen op de foto geweest. Het is natuurlijk geestig voor een keer de mensen te zien vanuit die groepen. Dus ik zit in totaal in drie Facebookgroepen. Dat is Die Hard Filmliefhebbers. Super toffe groep. Dan Film en Serie Freaks Benelux. En ook een Hollandse groep dat ik in zit. Serie, Film en Game Fanaten. De Die Hard Filmliefhebbers heeft 686 leden. De Film en Serie Freaks Benelux heeft 684 leden. En de serie Film en Game Fanaten heeft 19.300 leden. Dus ja, ik vind dat wel geestig voor alles zo'n beetje te posten daar. Dus ga zeker een keer naar die Facebookpagina's en schrijf u in. Of hoe zeg je dat? Vind ik leuk? Of ja, ik weet niet hoe dat noemt. Maar ja, ga zeker een keer naar die groepen, want het is echt wel een geestige community die allemaal zot is van films en series en weet ik veel allemaal. Dus wel tof voor een keer te bekijken. Goed, dan het volgende dus dat ik gekocht heb, stond ik aan een kraam met allemaal Blu-rays. Dat was 3 euro het stuk. Ik heb er wel 2 mee voor 5 euro, omdat ik de mens die de Blu-rays verkocht, ken ik. Allee, gewoon van zien van op de rommelmarkt. We komen elkaar veel tegen. En toen doen we altijd een klein klapje. En dus normaal was 3 euro het stuk. En ik zeg, die naam is goed, 2 voor 5. En zegt hij, oké, het is goed omdat ik u ken. Zegt hij. Dus wat ik mee, dat is de eerste Blu-ray is Fright Night. Van die vrouw die hierop staat, die een vampier hier, was ik vroeger mega bang. Ik ga je dat vlug een keer vertalen. Dus vroeger hier in België had je Filmnet. Toen was dat veranderd naar Kanaal Plus. Dat was zo'n soort, ja, like dat je nu een digicoder hebt, was dat een soort een bak. Dat je onder je tv moest zetten, aansluiten aan je tv. En dan kost je gewoon 24 uur op 24 naar films kijken. Je kost niet kiezen. Like nu kun je kiezen wanneer en hoe dat je het bekijkt. Maar dat was gewoon een programmatie van eigenlijk maar 24 uur aan 24 dan de constant films speelden. En je kreeg dan thuis een boekje toegestuurd wanneer dat was speelde met een volledige tv-gids van enkel die Filmnet zelf. Ik weet niet of dan de mensen dan er mensen kijken naar die video die dat kennen, Filmnet. Anders laat ik je weten. Ik vind dat wel een keer de max voor dat doen. Maar de dier... als ik klein was, had ik die een film gezien, denk ik. En ik was er zo van verschoten, ik was zo bang. En die foto stond nog een keer van achter op dat boekje van Filmnet. En wat gebeurde? Ik vond dat de max voor dat boekje thuis kregen. En ik kon dan kijken wanneer al de films speelden. En ze hadden dan ook zo wat uitleg in die boekjes over films. En dan doe ik de laatste pagina zo. En die madame staat op de achterkant van dat boekje. En ik ga nooit vergeten dat ik zo bang was van die madame hier, van die vampier. En ik weet dan nog dat mijn ma, mijn moeder, had dat afgescheurd. En ze ging naar buiten en ze stak het in brand. Gewoon voor te tonen aan mij van, kijk, het is weg, je moet nooit meer zien. En nu koop ik die film. Dus ben wel een keer benieuwd, want dat is al jaren geleden dat ik die film gezien heb, Fright Night. Dus de origineel. Dus ben wel een keer benieuwd voor hem nu weer te zien. Voilà, dat was eigenlijk een verhaaltje. En we zijn al 9 minuten en half bezig. En moet nog 30 films doen. Maar doet er niet toe, het is een keer een lange video. Maakt niet uit. Goed. Dan de volgende film dat ik gekocht heb daar voor 2 voor 5 euro was Once Upon a Time in Hollywood. Die heb ik ook nog niet gezien.
Dus daar ben ik ook wel benieuwd achter, want mijn collega Adam op het werk zegt dat dat een vrij goede film is. Voilà, dus nu ga ik al de films tonen dat ik gewoon gratis gekregen heb. Ik ga er ook niet te veel uitleg aan geven, ik ga ze gewoon allemaal vlug tonen. Ik ga ze een keer uithalen. Jepla! Goed, de eerste film, ik heb nog niet gezien, is met Sylvester Stallone, Fist. Voilà. Plus, wat er ook geestig was, waren allemaal nog heel proper en heel schoon. Dus dat is nog gratis en zo, like, zo goed als nieuw. Dus dat was echt de max. Dus Sylvester Stallone, Fist. Dan de volgende dat erin zat was Monster & Co. Voilà. Dan de volgende was met de slipcover. Voilà, schone slipcover. Zo, voilà, zo shiny, lekker shiny. Dat is The Lion King. Dan de volgende heb ik al gezien is 7 Pounds met Will Smith. Dan de volgende had ik nog niet is Finding Nemo. Volgende is Ice Age. Volgende is Robots. En ze zijn allemaal nog in perfecte staat. Hè? De discs zijn volledig proper. Dan zat er nog een moviebox in van John Wayne. Voilà, met in totaal 3, 6, 9, 12 films erin. Voilà, allemaal van John Wayne. Dan de volgende film is met George Clooney en Mark Wahlberg, The Perfect Storm. Dan hebben we Gridiron Gang. Dan heb ik al gezien The Reaping. Dan, dat is super lang geleden met Mel Gibson, dat is Air America. Dan super grappige film Christmas Vacation. Dan The Cave. Denk ik een horror. Dan heb ik totaal nog niet gezien. Dat is Go. Ik weet niet of dat een goede film is. Dan Ocean's 11. Proof of Life. Unleashed. Het zijn veel films dat ik al gezien heb ook. Maar deze heb ik dus nog niet gezien. Based on a Marvel comic book. Dat is Man-Thing. Dat was een steelbook. Voilà. Dus mensen, dat was allemaal volledig gratis. Hè? Volledig. Dan White Noise. Met Michael Keaton. Dan Iraq Attack. Voilà. Dan, ik weet mensen, ik heb hem nog niet gezien. Mensen gaan misschien zeggen van, wat, heb je dat nog nooit gezien? Nee. Dus, maar ik ga er wel een keer binnenkort naar kijken. Dat is The Nightmare Before Christmas. Voilà. Dan de Vlaamse film Blueberry Hill. Dan The Time Machine. Nog een keer, allemaal gratis hè. Heb je nog een stapeltje. Dan hebben we Taxi, de eerste. Taxi 2. Dan met Tom Cruise Minority Report. 28 Days Later. Later. Dan met Al Pacino en Colin Farrell The Recruit. Free Willy 2. We zijn er bijna. Dan hebben we nog The House on the Left. Zo. Hebben we nog Rest Stop. Zo, een horror. Dan hebben we nog The Tripper. The Tripper. The Tripper. The Tripper. En dan de laatste. P2. Die heb ik ook al een keer gezien. Dat is ook een horror thriller. Ja, voilà, dat was de moeite. Ik heb dan ook nog een... wat toys gevonden, maar die heb ik al afgegeven voor mijn goede vriend Koen. Dat waren 4 of 5 ja, attributen, of het waren 3 actiefiguren van de Power Rangers en dan nog 3 attributen die erbij horen van de Power Rangers. Dus dat heb ik ook dan nog gekocht. En voilà, dat was het een beetje. Dat was de video. Eigenlijk ging ik erachter nog naar de rommelmarkt gaan, maar het was gewoon zo warm.
ik zag het gewoon echt niet meer zitten. Het was gewoon te warm voor. En ook, ik had geen klakken mee, had geen petje mee. En toen met zo'n hoofd naar de Romwart gaan, ja, dat had niet goed komen. Ik had mij ook niet ingesmeerd of zo. Dus, maar maakt niet uit. Het was gewoon te warm. En ook, ik heb meer dan genoeg grief. Ik heb hier 40 dvd's en blu-rays in totaal. Dus we hebben weer een goed slagje geslagen. Ja, ja, ja. We zijn goed bezig. Ik ga binnenkort denk ik nog een keer een nieuwe kast moeten kopen. Want mijn kast begint te verkleinen. Allee, mijn kast niet, maar mijn plaats voor wegsteken. Ja, oké. Okay. Ja, volgend weekend ga ik geen rommelmarten doen. Want dan is mijn werkend weekend. Dus het zal maar de week daarachter zijn dat ik nieuwe rommelmarkt vlogs zal maken. Deze keer heb ik niet gevlogd op de markt van Torhout. Waarom? Omdat ik gewoon geen zin had. Dus soms heb ik al wel echt zin om een keer te vloggen voor wat beelden te pakken en zo. Maar soms heb ik er ook gewoon geen zin in. Pff, want ik moet dan ook de hele tijd met die camera rondlopen en eraan denken. En soms wil ik ook gewoon een keer naar de rommelmarkt gaan op mijn gemak. En voilà, het is wat het is. Goed, allee, allemaal bedankt om te kijken. Like de video, abonneer alsjeblieft op mijn kanaal. En ik zou zeggen, tot de volgende keer voor een nieuwe dag, voor een nieuwe video. En dat zal binnen een week of 1 of 2 weken zijn, weet ik veel. We gaan het wel allemaal zien, hè. Allee, weet je wat? Salut!